Sigmund Proeven, mogelijk de nieuwe governor van de Centrale Bank van Suriname, die zou toch nu karakter moeten tonen. Die zou moeten tonen dat ondanks hij wordt voorgedragen en er zoveel negatief advies wordt uitgebracht, hij toch wel bedankt voor de post die hem wordt aangeboden door de president. Dat zegt parlementariër Karel Breveld. Niet alleen achter de benoeming van Proeven plaatst de haar vraagtekens, maar ook bij een nieuwe aanpassing welke de regering wil plegen in de kiesregeling. En dat is dat personen die bijstand nodig hebben om hun stem uit te brengen, alleen de voorzitter van zo'n stembureau iemand mag aanwijzen. En daarover of daarachter plaatste ook haar vraagtekens. We spraken met Breveld en hij reageert op beide kwesties als volgt. Parlementariër Karel Breveld, wanneer het staatshoofd aangeeft dat niemand in feite geïnteresseerd was of is voor de functie van governor van de Centrale Bank van Suriname, wat zegt dat aan u? Nou, ik denk dat mensen die zo'n functie op zich nemen, inderdaad een behoorlijk zware taak op zich nemen. Want het is op dit moment heel ingewikkeld. In de eerste plaats, het is voor ons nog steeds niet duidelijk hoe de dingen inhoudelijk in elkaar zitten. Dus, na poespoesje bij Asaka om dit ding over te nemen. En er moet eerst een duidelijk onderzoek zijn van hoe zijn die middelen besteed. Op papier, hè? Waar zijn die middelen? Ja, wie heeft wat gebruikt? De minister van Financiën, was die betrokken in het systeem? En ik denk het wel, want het lijkt me heel sterk dat de Tweede Monetaire Autoriteit niets weet van 197 miljoen besteding daarvan. Ik denk dat wat er is gebeurd, men heeft Van Trick, kennelijk wilde Van Trick de regering dwarsbomen toen zij dus kennelijk plannen hadden om van die 197 miljoen gebruik te maken. En wellicht daardoor is men met enorme voortvarendheid achter Van Trick aangegaan om persoonlijke zaken aan te halen, om hem helemaal als een soort zwarte schaap daar neer te zetten. Tegelijkertijd is hierover geen duidelijkheid. Dus ik denk dat niet iemand die gewoon weldenkend is, die zal niet zomaar dit op zich nemen. Want dit moet eerst opgelost worden en duidelijk zijn. Als je dat niet doet, dan begint iemand aan een valse start. Want je weet niet wat er precies daar aan de hand is. Want meneer Kirpelani heeft een aantal dingen verklaard. De president heeft weer een paar andere dingen verklaard. 100 miljoen, 197 miljoen. Meneer Tsang is ingekomen met een aantal zaken die eigenlijk niet direct met die financiële issue te maken hebben, maar met zaken van de cambio's rakende. En ik denk, ja, wat is nou waar, wat klopt? Dus ik denk ten aanzien hiervan dat het heel wijs zou zijn voor de heer Proeven om zich terug te trekken. Gewoon zich terug te trekken. Ook omdat hij zelf in een hele moeilijke positie verkeert vanwege wat er geweest is bij de Surinaamse bank. Aan zijn kwaliteiten wordt niet getwijfeld, maar wel aan zeg maar wat er allemaal rondom hem geweest is. En dat heeft de bank op dit moment, als er toch iemand moet worden benoemd, iemand die blameless is. Iemand die inderdaad niets, waarvan niets gezegd kan worden met betrekking tot malversaties of met betrekking tot integriteitsschendingen of wat dan ook. Anders komt de persoon weer in zeer moeilijk vaarwater. En u heeft al gemerkt dat het personeel van de Centrale Bank van Suriname op straat gekomen is. En ik vind dat terecht. Ze hebben de kernwaarden naast degene die sprak heel duidelijk neergezet. En een van die kernwaarden is integriteit. Dus de persoon die komt, die moet inderdaad kreukvrij zijn. En die moet inderdaad iemand zijn die een geweldige track record heeft van geen onnodige schendingen, integriteitsschendingen. Anders, je pot wamang en als een jama moro probleem en het jara kondre in moro bigi probleem. Bovendien wachten we nog steeds hier in het parlement op de beloofde stukken die de minister van Financiën ons zou doen toekomen. Want die kunnen we beoordelen. Want nu praat iedereen, roept iedereen, persconferentie, minister praat hier in de zaal. En ik wil niemand bagatelliseren. Maar wij werken met wat is op schrift. Waar zijn de documenten? Wij willen weten hoe de zaken zich hebben voltrokken. Want je hoort
hoort interventie, valuta-interventie, je hoort chatelal, je hoort basisgoederen, allerlei dingen hoor je. En dan denk ik van ja, guns we horen, maar laten we nou even op papier hebben waar het over gaat. Maar is het niet lastig, heer Breveld, dat jullie deze dingen steeds van buitenaf vernemen, terwijl het allemaal hier netjes aan de orde moest komen? Ja, maar dat geeft ook aan het niveau waarop de regering functioneert. Voordat zij gereageerd hebben op deze zaak, heeft het zeker een paar, anderhalve week of zo geduurd voordat de regering inkwam naar buiten toe. En dat is al iets wat fout is, want jij schaadt het vertrouwen. En jij geeft ons niet het gevoel dat we jou kunnen vertrouwen. Want dit is een te ernstige zaak om zo lang buitenschot te blijven en niets te zeggen en dat ding te laten en dan plotseling als aan het begin. En als je niet naar het parlement komt om informatie te verstrekken, dan wil dat zeggen dat jij eigenlijk liever in een soort Bakovenwinkelachtige model van besturen wil bezig blijven. En dat kan niet. Het parlement is het formeel instituut waar mensen moeten komen om formele informatie aan te dragen, omdat wij het controlemechanisme hebben of zijn voor wat betreft de regering. Wij moeten het beleid van de regering controleren en beoordelen. En als jij dan niet hier komt, wil dat zeggen je play, play. En dat kan niet. Het lijkt alsof je wilt zeggen ik heb lak aan het hele parlement. En ik moet zeggen dat is echt below the bell. Dat is geen niveau voor een regering en voor een president. Ja, maar het schijnt, heer Breveld, want het besluit ligt nu bij de heer Proeven, dat nu ondanks alle protesten, of hij toch verder gaat of niet, maar het schijnt dat de president toch wel door met hem wil gaan. Nou, de president kan alles willen, maar uiteindelijk heeft de heer Proeven zelf ook een wil om te zeggen ik doe het of ik doe het niet. En als ik in Proeven zijn plaats was, met wat er geweest is, zou ik het niet gedaan hebben. Want eigenlijk word je gewoon als een lam naar de slachtbank geleid door deze regering als je dit op je neemt. In deze situatie, in deze context. Heer Breveld, we naderen de verkiezingen met alles wat er nu ook gebeurt in het land. Maar hoe zit het met de kiesregeling en alles daaromheen? Is alles ook al in orde? Nou, ik moet u zeggen dat ik mij erover verbaast. Want er kwam hier een artikel langs waarbij het gaat om een stuk aanpassing van de kiesregeling. Namelijk artikel 1a. Na artikel 24 wordt een nieuw artikel bijgevoegd. En dat artikel 24a zou dan luiden als volgt. Het verlenen van bijstand als bedoeld in artikel 102 van de kiesregeling geschiet op verzoek van de kiezer uitsluitend, en daar wil ik het accent op leggen, uitsluitend door een door de voorzitter van het stembureau aangewezen plaatsvervangend lid. Dus daarvoor was het zo dat je zelf met je tante of je oom of je vader of je moeder of weet ik veel wie kon gaan als je blind was of als je een andere hulpbehoevend was om je stem uit te brengen. Nu kan het uitsluitend door de voorzitter van het stembureau die heel duidelijk een plaatsvervangend lid aanwijst. En wie is dat plaatsvervangend lid? Dus dat is een vreemde persoon die wordt ingezet om jou te helpen je stem uit te brengen. En wij vinden dat absoluut onjuist. Of dit in werking is, weet ik niet, maar het zal waarschijnlijk hier in het parlement ook besproken worden. Maar wij beginnen als doepartij te zeggen, hier staan wij niet achter. Dit is weer iets wat men inschuift, waarbij wij het niet kunnen controleren. En waarbij de kans op malversaties, de kans op fraude aanwezig is. Ik denk, hou dat ding zoals het was. Ik snap niet waarom dit nou allemaal moet worden aangepast. Er is al een aanpassing gekomen dat politieke partijen geen combinaties mogen vormen. En we weten precies waarom de NDP dat gedaan heeft. Weet je, dat maakt het alleen maar moeilijker voor partijen om zich te profileren. En tegelijkertijd, het volk wordt uitgesloten om zelf te gaan voor een combinatie wat zij zou willen. Maar nu komt dit ook erbij, wat ik hier net lees. En ik denk, dit kan niet. Dit moet categorisch worden afgewezen. Want waarom moet een voorzitter van een stembureau uitsluitend hij of zij de aangewezen persoon zijn om iemand van het als plaatsvervangend lid op te dragen, om een andere persoon die helemaal vreemd is voor die persoon aan te wijzen, om die persoon te gaan helpen in het stemhokje. Ik denk dat we daar niet aan kunnen beginnen. Dus ik wil krachtig nu al voor deze camera protesteren hiertegen en zeggen, hier kunnen we niet in meegaan.
Maar dat men nog zo kort voor de verkiezingen zaken toevoegen. Heer Breveld, dit zou toch allemaal nu reeds in place moeten zijn? Dus dat is ook een punt. Je kan niet vlak voor de verkiezing, we hebben niet eens 100 dagen nog te gaan. En dan ga je dit soort aanpassingen en wijzigingen brengen. Nou, dan heb je something wrong in mind als je met dit soort dingen komt. Wij kunnen ons hier niet in vinden in ieder geval. Al die aanpassingen en dat soort dingen die men nu aan het proberen is, zijn zaken waar we vraagtekens achter plaatsen. Weet je, het is net als nu ook die hele naturalisatiekwestie, waarbij men nu een heleboel mensen van Apura in één keer, 137 mensen, dat is toch geen zuivere koffie? Daar zet ik vraagtekens achter. En de DOE-fractie gaat hier niet aan meewerken, omdat we dit niet juist vinden, niet correct vinden. En het staat haaks op, laten we zeggen, de eden die wij afgelegd hebben met z'n allen. Als middelijk, nog onmiddellijk, al die mooie dingen die we hebben gezegd. Als ministers, als president, als parlementariërs. Het geeft gewoon aan dat dit gewoon iets is waar wij heel duidelijk en serieus en strak naar zullen moeten kijken.